scooter. Oh, het is een A1 geworden. Personen. Oké, even kijken of de auto's daar nou. Ik weet het niet. Camera's op die kamers. Nou, we gaan kijken of we nog een auto erbij moeten hebben of niet. Ja. Het is geen weer om buiten te rusten. Nee. Wacht even. Andere banen zitten. Hoofdpijn en duizelig. Het is hard gegaan en geen helm op. Er is één persoon pijn in de been en hij heeft hoofdpijn en duizelig. Ze vertellen of wij de enige aanrijders zijn. Misschien is het goed, maar dat weet ik niet in ieder geval. Als je het zo leest. Ik denk het wel, maar dan weet je het in ieder geval. Hoi, zijn wij de enige aanrijdende of rijdt er nog iemand mee? Ah, oké. Vergeet trouwens een zietlapje. Is goed, duidelijk. Joe, doeg. We zijn vooralsnog de enige, maar de andere zit op Noord, dus je kunt dus nog vragen als het moet.
straks stonden we dan. Kun je hem nog een keer als bestemming erin zetten? Ja. Want ik heb die rotonde daar nu in mijn gedachten. Dat was in eerste instantie... Ja, dacht ik ook, maar ja, dus dan stuurt hij de oostelijke randweg op. Is het nog steeds dezelfde dan nu of niet? Ja. Ja. Niet ineens aan de andere kant moeten zijn. Nee, waarschijnlijk heeft nog iemand gebeld en we hebben informatie. We zetten gewoon alles erin, we hebben gewoon 3 straten erin staan. Nou, hier is het gek. Ja, dat zie je wel, ja. Dat kan je missen. Eén slachtoffer of zo. Ja, 45. Ik zag tot de weg aan die redden, de andere jongen die staat gewoon staan. Die is verder oké. Oké, duidelijk, dank je. Doe jij het maar eventjes uit, dan kan ik het... We gaan hem weer klaar. Ja? Oké, dan zet ik hem even aan de kant. We gaan even een paar meter de boel vrij te maken, ja?